Les passagers du vol Namib Airline 286 à destination de Windhoek, présentez-vous à la sortie B5. Ja, dochter. Waar zat ze ook alweer? Namibië. U heeft geen berichten. Hofmeester, Teerza Hofmeester, with u is. Haat ze me nog steeds? Ja. Het is een heksje. Altijd al geweest als peuteraal. Pap, wanneer word ik ontmaagd? Wat? Wat is die Shukri voor een jongen? Hij doet maar niemand denken. We kennen elkaar. Niet? Nee, echt niet. Mohammed Atta. Hetzelfde gezicht, hetzelfde haar, hetzelfde ogen. Klootzak. Hou nou zo met dat geatta. Misschien moet ik erheen. Ach, doe niet zo hysterisch. Ze is al 16 dagen weg. Oké, ga je daarheen en dan? Is de verkracht en vermoord door 10 negers, sta je daar. My daughter. I'm looking for my daughter. You got cash? Welkom bij Vodafone Voicemail. U heeft geen berichten. Waarom lees je niks? Waarom schrijf je niks? Teerza! Virgin. Unit Virgin. Do you want company, sir? Do you want company, sir? Don't company, sir. Teerza? Mohammed Atta is dood. Ja, dat zeggen ze, ja. Maar er zijn er duizenden, tienduizenden, miljoenen Mohammed Atta's. Je moet naar huis komen.